Lapatjes en welkom terug bij een nieuwe ASMR video. Super tof dat jij klikt op deze video. Mercietjes daarvoor. Ik heb een aantal koekdozen mee, like dat je ziet. Koekdozen, dus dozen voor ja, koekjes in te steken. Maar het zijn niet allemaal koekdozen. Ja, ik weet eigenlijk niet van sommige dozen of dat de functie is of was. Want het zijn ja, oude vintage dozen. En ik ken er een aantal van de rommelmarkt. Ik weet wel niet meer welke dan juist waren, maar een aantal van de rommelmarkt en een aantal dat ik gekregen heb van mijn moeder. Dat van haar moeder was dus van mijn oma eigenlijk. En voilà, als het zijn schone doosjes. Een beetje show en tell video in het West-Vlaams. En ja, ik kon een beetje drup, ja, ik kon niet drup ding met mijn nagels, want dat is niet echt zo ontspannend. Maar ik kon een beetje proberen om er andere geluidjes mee te maken. Alright.
dat was dus de eerste. Next, die is hier. Die is een beetje groter. En die stond eigenlijk al, ik weet niet hoe lang, in mijn slaapkamer, maar ik heb er nooit iets in gestoken. Dus ja, we hebben een lege dozen. En van wat dan deze komt, een idee, ik pezen van de rommelmarkt, maar ik ben niet zeker. Die net een beetje andere vormen. Gebogen deksel. En het is eigenlijk ook, of het was voorzien met een slotje, maar dat heb ik dus niet meer. Dus er zit niks in, as you can see. Ik vind Joan patroon. Onder andere bloemetjes. Zijn lekker afgebeeld en ook bijna dat er hier een sterretje is. Ja, een sterren in min. Zo ik een beetje ornamentenachtig qua versiering. Kijk, voilà, de bovenkant ziet er zo uit. En op de onderkant staat er General Chocolate. General Chocolate. Met nog een pertje van achter. Oké. Die is een lekker serieuze deuk uit. Kijk. Ik weet niet of dat je het goed kan zien, maar hier zit er een serieuze deuk in. Ik kan dat eigenlijk nog maar juist zien. Alright, wat is er nog? Die is hier. En hier zie je bloemetjes in het wit met een beetje rood en paarse bloemetjes en oranje en geel, een beetje verschillende kleurtjes. En op de zijkant is dat zo versierd met de bloemetjes patroon. Dat ik dat zo raar vind dat dat koekendozen zijn. Dat is een voorbeeld van een koekendozen, maar dat is
dat er nog een keer moet doen. Alright, let's move on to the next one. Just een keer eventjes wegzetten. Ik kon natuurlijk een chance doen van dat, want er komt nog eentje aan die echt, ik weet niet hoe schoon is. Dus je gaat nog eventjes moeten wachten. Oké, het is in orde. Het is toch niet zo stabiel, maar oké, ik kon er van bluffen voor nu. Oké, volgende is een schoon doosje. Dat werd gebruikt voor koffie in te bewaren. Ik vind hem echt super schoon. Maar dus er zit ook niks meer in. Kijk, aan de bovenkant. Hopelijk zie je het goed. Je zou like bijna dat like kraanvogels zijn, maar beest lijkt niet. Allee, het trekt er like wel uit, maar bijna dat like andere vogels zijn die afgebeeld zijn. Kijk met een handwaaiertje dat je ziet. Een paravan in Japanse stijl. En hier staat er ook op container made in England. Dus het moest zijn dat ze er toch vroeger vele gefabriceerden. Dus het zijn like twee verschillende tafereel. Hier met twee vrouwtjes. En hier is like ja, een vent met like een kindje dat like het wat komt geven. En like het wat vast in een school, like bijna het wat te eten is. Oké, en de volgende is deze hier. Ook koekendozen. En hier zie je ja, tafereel afgebeeld. Was van Shelvery. Hij ziet like, ja, onder andere like, een koets, een kindje met zijn hondje. Hier en dan ja, van die jurken van vroeger. Een hoop meisjes te horen. En hier zien er like, ook nog een aantal beren. Ik weet niet of je het goed kan zien. Aan de zijkant
rood. Zo like, ja, ik weet niet goed hoe dat ik hem moet omschrijven. Het is like, ja, abstracte vorm. En er staat like iets op de onderkant, maar ik kan het like niet lezen. Het is like bruin ogen of zoiets. Bruin ogen. 1 kilogram staat erop. Dus hier zit er ook niks in. Amai, het lijkt ook wel een beetje stof op zieken. Wat is er nog? Die is hier. En dan is de rotsen van Ollemolen. Kijk, dat is de doos met tafereel van de moeder die in haar zetel zit met een rondje bier en dat ze kijkt naar haar kindjes die een beetje aan het spelen zijn en dat hondje dat een beetje zet, bezig toch? Ja, babytjes. En de moeder in haar zetel en ze zegt ja, ze is vrij, de kids. En er staat ik op, de achternaam is Janssens van 1948, maar de voornaam, ik weet het niet, John of zo, dat staat ik. Ja, het is John. Laat een beetje stof op. Weer al. Oké, maar dus dat is een schilderij van John Janssens uit 1948. En hier aan de zijkant nog een keer detail van het tafereel van de bovenkant van het deksel. En hier de moeder. Dat is echt wel een vrij witte doos. En net ook al de chance dit het. Oké. Oké, en de laatste is echt een vrij schoon. En mama had hem getoond, omdat ik er over bezig was. Als ze zei van ja, ken er nou bij, I don't know what it. En ze toonde opeens een en ik had zoiets van, oh my god, so boy. Oké, dus het is deze hier. Ik weet niet of je het kan zien, maar het zit een beetje stof in mijn neus. Van al dat stof hier. Dus het is deze. Dus ik weet niet of je het kan zien, maar het is met rood. Voilà, kijk dik hè. In Japanse stijl, met een schone kersenbloesem. En
kiezen dan het like kraanvogels zijn, maar ja, ze trekken er like wel uit, maar ik zit like niet zeker. Maar ik vind het echt vrij schoon. Ja, ik zie hier dus zo van die Japanse dingen gewoon in het algemeen. Het is niet zoiets specifieks of zo, maar de Japanse kunst spreekt me wel echt aan. We hebben ja al die kleurtjes en al en ik vind dat we echt vrij schoon. En er staat hier het wat op. Dat is eentje die van mijn oma is. Want ik kijk niet wat erop staat. Dus er staat op dat het etiketje kaartjes van Metje en Peter. Jouw brieven van familie en kennissen. Het lijkt zo raar dat er staat jouw brieven. Misschien van mijn opa wist of zo, ik weet het niet. Maar dus ja, de zijkant is zo. En het was eigenlijk ook voorzien met een slotje. En hierin staan er dus ja allemaal kaartjes. Zo ja, rouwkaartjes ook en zo. Niet zo leuk topic, rouwkaartjes, maar ja, dat zat er lekker in. Dus voilà, slotje. Maar dat hebben we mee. Zijkant. Ik vind het ja, een toffe combinatie met dat rood en dat hout. En dat zwart. Ziezo, dit waren de kokodozen, onder andere dat ik gewoon toon. Dus het was een beetje show en tell video. Ik hoop dat je het leuk vond en dat je het een beetje ontspannend